Bereid je maar voor, want hier zijn we weer hoor. Welkom dames en heren bij alweer een nieuwe aflevering van mijn Pokémon Fire Red Randomized Nuzlocke. Dit keer aflevering 13. Even voor de mensen die niet mee zijn met de regels. Ik heb vernomen van een paar goede vrienden van mij dat de regels niet echt duidelijk zijn. Dus vooraleer we verder gaan, ga ik nog even snel de regels uitleggen. Het zijn maar de basisregels, dus jongens, als je de volledige, gedetailleerde regels wilt vinden, kun je die altijd vinden op www.bulbapedia.be. Nuzlocke regels. Dus regel 1. Alle Pokémon's die zouden sterven tijdens de game, op welke manier dan ook, zijn officieel dood en kunnen niet meer gebruikt worden. Elke Pokémon die faint, is dus weg. Moet je released worden of geplaatst worden in een deadbox, wat ik dus doe, zodat ik op het einde van de game kan kijken welke mons dat er allemaal dood zijn en welke niet. Regel 2. Je kunt alleen de eerste encounter van elke nieuwe route of locatie vangen. Dus elke nieuwe locatie die je binnenkomt, vanaf dat de tekst, de routetitel boven in het scherm verschijnt, wil dat zeggen dat dat een nieuwe route is. Alleen de eerste Pokémon die je tegenkomt, moogt je vangen. Je moet niet, maar je moogt. Als je die laat sterven of hij gaat lopen om een of andere reden, is dat jammer. Kans verkeken dan. Dus enkel de eerste van elke route, wat we tot nu toe gedaan hebben. Alle items en alle Pokémon zijn randomized. Dus dat zou in principe geen probleem mogen zijn. Regel 3. Alle Pokémon's moeten genicknamed worden. Jongens, nogmaals, als je graag uw naam in mijn afleveringen hebt en je zou graag een Pokémon naar u vernoemd krijgen, laat dan comments achter. Abonneer desnoods. Alle namen worden opgeschreven in Google Docs. En die worden ergens in de loop van de afleveringen aan Pokémon's toegewezen. Dus als je dat graag zou hebben met uw naam, laat gerust een comment achter, jongens. Dat verzekert u bijna voor een plaatsje in het team. Dat zijn de drie belangrijkste regels. Denk ik. Als je de volledige regels wilt vinden, in de beschrijving staan de regels een klein beetje meer uitgelegd. En als je de volledige gedetailleerde regels wilt weten, op bulbapedia.be staan ze allemaal uitgelegd. Gewoon in de searchbalk een randomized nuzlocke zoeken. En daar kun je de regels vinden. Oké, jongens. Dankjewel om even naar de regels te luisteren. Voor de mensen die dat willen skippen, doe gerust. Hè, als je de regels al kent. Maar dat was mij gevraagd. En als mij iets gevraagd wordt, dan ga ik daarop in. Goed, snelle team recap. We zijn vorige aflevering de Wim nog verloren, op het einde. Jammer, mijn eigen schuld. Domme fout. Het was een redelijk slechte aflevering. Dus we gaan even de team recap doen. Joker, level 23. Normal Skitty. Item Lucky Egg en de Jolly Nature. Compound Ice Ability en de moves Sink, Milk Drink, Bite, Sludge. Houdini. Level 27. Alakazam. Psychic Type. Bashful Nature. Geen item niet meer. De Rough Skin Ability. Moves Recover, Mega Punch, Psybeam en Reflect. Dan hebben we Mike, Jolly Nature, Gengar, Ghost Poison Type, Items, The Leftovers, de Compound Ice Abilities en de Moves Hypnosis, Confuse Ray, Nightshade en Curse. Dan hebben we level 28 Jobster, die enorm gestegen is in de laatste paar afleveringen. De Camerupt Fire Ground Type, Brave Nature, Soundproof Ability en de Moves Growl, Tackle, Ember en Magnitude. Oh, ik denk dat ik nog niet klaar was. Aha. De Mirakel gevangen. Altaria, level 16. Jennifer. Dankjewel voor de comment, Jennifer. De type is Dragon Flying. En de Quiet Nature. Quiet, als ik mij niet vergis. Special Attack Up. En Speed Down, dacht ik. Mag ik aan verkeerd zijn? Als ik verkeerd ben, laat me weten in de comments. Maar dat is een vrij goede... een redelijk goede nature voor een Altaria. Stench Ability
En de moves zijn Peck, Growl, Astonish en Sing. Wat uiteraard nog enorm gaat verbeteren in de toekomst. En de level 16 Crusader, Magnemite, Electric Steel-type, Lex Nature, Lex Defense Up, Special Defense Down. Dat is Sava. Had beter gekund. Soundproof Ability, wat niet slecht is. En de moves zijn Tackle, Thundershock, Supersonic en Sonic Boom. Dat is prima. Dat was mijn team, jongens. Vorige keer zijn we geëindigd in het begin. Zoals dat je ziet. In het begin van de Rock Tunnel Cave. We hebben geen flash, dus we moeten dat blindelings doen, jongens. Dat wil zeggen, gewoon langs de muur lopen. De encounter heb ik gehad. Dat was de Magnemite. Dus misschien is het beter als ik repels gebruik. Natuurlijk, ja. Voor te levelen is dat niet slecht, hè. Zoals je ziet, de shelders gaan er enorm rap aan. En zo krijg je ook nog een paar levels. Natuurlijk, ja, dat is de moeite niet, want we zijn hier wel even mee bezig, denk ik. Ik zal eens kijken of ik repels bij heb, want anders ben ik dat vergeten. Oei, 5. En geen andere. Vijf repels, daar moeten we het mee doen dan. Oh, item. Moonstone. Amulet coin. Oh. Dat is niet slecht. Dat gaan we direct aan iemand geven. Voor de money. Joke. Jij. Oh. Allee. Verkeerde knop. Sorry. Joke, jij zorgt voor. Oh nee, jij hebt al iets vast. Dan gaan we dan de Jobster. Jobster, jij zorgt voor de money. Goed bezig. Oké, naar beneden, naar beneden. Ik ken dat cave niet zo goed van buiten, jongens. Dus ik heb geen idee waar ik naartoe aan het gaan ben. Hè. Ik zie wel, ik loop langs de kant en dan gaan we zo wel de cave af. Blindelings ken ik ze niet. Ik ken ze wel van buiten als ik licht heb, maar flash kost ik helaas niet gebruiken. Ik zou eigenlijk Altaria en oeh, Joker sing misses. Come on, Joker. Wat voor dikke. Allee, 5 keer zeker. Hoppala. Kom, Joker. Allee, dankjewel. Nu een koppel bites en dat zou afgelopen moeten zijn. Jongens, dank u nogmaals om mee te doen met de Wie is deze Pokémon quiz. En dank u voor alle toffe comments. En voor de 2 minder toffe comments. Maar dat is niet erg. Jullie hebben geen leven, dus ik vergeef jullie dat. Maar aan al mijn vrienden, dank u wel voor de goede comments. Dat doet me enorm veel deugd. Blijf zo verder doen, alstublieft. The fuck heeft die skilllink ofzo? Mike, kom dat eens even oplossen, alstublieft. Haha, clean switching. En Nightshade, alstublieft. Dankjewel. Astonish is vrij stevig. Maar de leftovers comes true. Daarom heb je dus de leftovers aan Mike gegeven. Hè? Mike is een beest. Dankjewel aan Mike. Apom kan de Mike niet raken, dus gaan we naar Jennifer gaan. Jennifer Zada moet hem opgelost krijgen zonder enige last. Zeker omdat hij ook Sing heeft. Oei, Sand Attack. Dat is iets minder. Hopelijk blijft hij dat niet spammen. Ja, dat wist ik. Kom op. Kom op, Jennifer. Zing. Oh, en dan die Sand Attack. Dat is vreselijk. Shut
chance wel dat zijn attack alleen zijn dingen niet naar hem mogen doen zijn invasiveness. Oei, wat is deze jongens? Dank u. Wat jullie zeggen, gaan we op ons doos krijgen van een Apom met Astonish. Dat zou het zijn. En pek. Oei. Jongens toch. Wat is deze? Houdini, kom eens even helpen alsjeblieft. Mega Punch is normal, Psybeam is stab, dus Psybeam zal wel genoeg moeten zijn. Zie je wel. Ja, die special attack van het ding is gewoon fantastisch hoor. Kunnen niks tegen inbrengen natuurlijk. Oké. Nu even rap iedereen die ik gekwetst heb healen. Super Potion. Oh, nope. Jij niet. Super Potion voor Yoka. En Super Potion voor Jennifer. Weet je wat van pas zou komen? Een experience share. Dat zou fantastisch zijn. Waar is de muur? Hier is de muur. Oké. Ik wil het laddertje. Waar is het laddertje? Hier is het laddertje. Voilà. Oh, die repels die gaan heel rap op zijn. Sorry jongens. Als we maar snel uit deze cave geraken, want ik denk dat ik hier een paar mensen gaan. Een paar mons gaan verliezen. Als we hier niet rap buiten geraken. Oeh, een battle. Kom maar. Geen legendaries alstublieft. Polyrath, holy shit. Ja, maak het dan met Joke Wixen. Mike, Ubert. Oh, hypnosis. Oei. Oh, en ik mag dat Mike niet verliezen. Kom maar, Mikey. Hypnosis, alstublieft. Watergun. Oei. Chance dat die leftover is toch veel goed maken, hè? Allee, veel. Veel is veel gezegd, maar het helpt wel. En de Mike is wakker en Polyrath gaat naar bedje toe. En zo krijgt Mike de kans om stilletjes aan terug wat leven bij te kweken. En we zullen ook Nightshade, dat denk ik dat het beste gaat zijn. Curse gaan we niet gebruiken, want als ze wakker wordt is het misschien ineens afgelopen. Een paar Nightshades en we zien wel wat er van komt. Ik ga hem ook gewoon confusen. Als hij dan wakker wordt heb ik nog altijd de kans dat hij zichzelf raakt en dan... Ja jongens, dan ben ik gesetteld, want zijn attackstat is wel vrij hoog van Polyrath. Mike nu is dus Nightshade, amai. Hopla. En hij blijft slapen, dus dat is goed hè. Dat is goed. Niet zo denderend goed, maar het is in orde. Ik vind het tof. En nogmaals, een Nightshade.
Kom op, hit yourself, hit yourself, hit yourself, hit yourself. Maar de hypnosis mist dus dat al iets. En de monk is bijna terug to full health, dankzij de leftovers. Nightshade, ja. Oei. Nightshade heeft wel niet zoveel pp, dus ik zou wel uit moeten zien dat de monk niet volledig uitput. Want als ik hem daarna nog nodig zou hebben, en hij is er niet, of hij heeft geen nightshades niet meer. Ja, ja, Shadow Punch, awesome. Goed bezig, Mike, goed bezig. De Shadow Punch. De Shadow Punch is 60 power. It cannot be evaded, awesome. Confuse Ray of Curse. Confuse Ray wegdoen. Curse kan ik beter gebruiken dan Confuse Ray, denk ik. Moesten jullie het anders gedaan hebben, jongens? Laat het weten in de comments. Ik luister graag naar jullie tactieken en ideeën. Alleen zo leer ik ook dingen bij. Niet dat dat soms nodig is, maar... die informatie is wel altijd welkom. Vind ik toch. Helpt mij enorm veel verder, dus... Oh, Moonstone, Moonstone. Allee. Ik wil een Moonstone. En het stomme is, je kunt die... Ah, oh, trainer. Oei, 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 oei. Die muziekjes zijn altijd tof. Dat zijn zo klassiekers, dat blijft altijd... Dat is mijn eerste... Een van de eerste games die ik ooit gespeeld heb. Dat blijft zo hangen. Vind ik. Laat me ook eens weten in de comments, jongens, welke Pokémon game vinden jullie de game met de beste game sounds. Dat wil ik wel weten. En Krabby met Poison Point, wat? Holy shit. Ik hoop dat ik full heals bij heb, want anders gaat ons joker sterven. En dat willen we niet. De joker mag niet doodgaan. Level 25, hopla. Charm gaan we negeren. Dat willen we niet leren, dat is nutteloos. Een klein beetje toch wel. De Mareep. Ik ga switchen van Pokémon, want als naar de Jobster. Anders zitten we met een groot probleem. Als hem een elektrische aanval zou doen, zou Jobster dat perfect kunnen opvangen. Oh ja, Jokken is nog poisoned. Full heal, awesome. Maar één heb ik nog antidotes, want dat zou wel beter zijn. Heal powder heb ik ook nog. Antidotes 7. Oh nee, de Jobster is niet poisoned. Als Jokken is poisoned. Woef! Chance dat ik die heb meegepakt. En weer een repel op. Jammer, jammer, jammer. Waar is dan die repel, zie ik? Oei, ben ik er al voorbij? Repel. Nog 3. Hopla, volassen. Oké, jongens, even tussendoor. We zijn in de helft van de aflevering. Dus wij schakelen hem even over
naar wie is deze Pokémon quiz. Tot zometeen, jongens. Oké, welkom terug, jongens, bij deze wie is deze Pokémon quiz. Allereerst het antwoord van vorige match. Het antwoord van vorige match was Dratini. Ik heb van een paar mensen te horen gekregen dat ze dachten dat het Dragonite was, wat de laatste vorm was. Maar die zochten we niet, hè, jongens. We zochten de allereerste stage. Dat was nogthans duidelijk gezegd. Dragonite keur ik ongeveer goed. Het is tenslotte bijna juist, hè. Maar helaas, het was Dratini. Nu gaan we over naar de opdracht van vandaag. De opdracht van vandaag luidt als volgt. Nummer 1. Hij komt uit Generation 3. Generatie 3. De Hoenn-regio. Puntje 2. Deze Pokémon is afkomstig uit de ruimte. Deze Pokémon komt uit space. En nummerootje 3. Deze Pokémon die ik zoek heeft 4 verschillende vormen. Dat was de opgave van vandaag, jongens. Dus herhalen even. Hij komt uit Generation 3 uit de Hoenn-regio. Hij komt uit space. Dus hij is afkomstig uit de ruimte. En deze Pokémon heeft 4 verschillende vormen. Kom op, jongens, dat zou niet moeilijk moeten zijn. Als je het antwoord weet, laat het achter in de comments. Laat ook een duim omhoog achter en abonneer desnoods. Dat zou me enorm veel helpen en dan kunnen jullie elke keer opnieuw meedoen aan deze quiz. Wat mij enorm veel deugd doet, want ik steek daar wel redelijk wat tijd in. Dankjewel, jongens, voor mee te doen. Hopelijk halen jullie allemaal het juiste antwoord en ik wens jullie veel succes. Wij gaan over terug naar de game. Oké, jongens, dankjewel om mee te doen met de Wie is deze Pokémon quiz. Als je het antwoord weet, laat het achter in de comments alstublieft. Dat helpt mij en jullie allemaal enorm veel verder. Want zo verbetert mijn content constant. Dat was veel kon, vond ik. Oei. Toch bedankt om mee te doen aan de vorige opgave. Als jullie dat leuk vinden of jullie vinden dat dat stoort, jongens, negatieve feedback is ook feedback. Ik ben daar enorm veel mee, dus laat alstublieft weten wat je daarvan vindt. Als jullie dan niks vinden en daardoor afhaken van mijn channel, laat het mij weten, jongens. Als ik meer negatieve comments krijg dan positieve comments, dan weet ik dat ik er iets aan moet doen. En dan weet ik dat ik dat moet veranderen of gewoon weglaten of moet verbeteren of een ander. Allee, ik kan het verbeteren als jullie mij feedback geven, jongens. Dus laat het achter in de comments, alstublieft. En als jullie dat doen, vooral voor de nieuwe kijkers, dan als jullie dan een comment achterlaten, maken jullie enorm veel kans om genoemd te worden naar een of andere Pokémon die ik vang. Natuurlijk, ja, een paar van mijn goede vrienden staan nog in de wachtlijst. Maar dat is niet erg. Dat is niet erg. Ik vind voor iedereen een perfecte, min of meer perfecte nickname. Dus jullie komen ook wel aan de beurt. Oh shit, de keurs. Ja, Joke, kom op. En ja, Drizzle als ability. Holy schnoodles. Oké. Dan gaan we even naar Jennifer. Hij heeft toch geen HP genoeg niet meer om de curse te doen. En Jennifer zal wel iets of wat. Oké, kill u zelf dan. Dat is ook goed. Ik wist niet dat dat kon. Ik wist niet dat ik nog altijd. Ah, hij heeft nog genoeg HP over. Oh. Dat is niks. Dat is goede snelle experience voor Jennifer. Voilà. Dankjewel, Bennett, voor de awesome experience. Goed, dat was weer een andere trainer. Ik hoop dat we toch al vrij ver in de cave zitten. Ik heb daar geen idee van. Ik
Ik weet totaal niet meer waar ik ben. Hier is de ladder, dus dat moet ik hebben. Oh, hier is niks. Waar is de muur? Ik weet niet waar de muur is. Ah, hier is een trainer. Ja, die kan ik dus niet ontwijken. Deze aflevering is een klein beetje aan de saaie kant, zolang dat we geen legendaries tegenkomen. Waarom? Omdat we moeten wachten, hè. We gaan eerst een milkdrink doen. Even healen. Volgens uit, nu kunnen we raken met ghost types. Dat is ook niet erg, want je gaat toch een dutje doen. Als uw quick attack gedaan is. Slaap zacht, Yamma. Bite. Dat is weinig. We gaan overschakelen naar Altaria. En daar gaan we... Pekken. Pek. Ja, Yanma is sneller als een Altaria van 16. Dat is al iets. Ja, super effectief, zo moet het. Alsjeblieft, dankjewel. Goed bezig, Jennifer, goed bezig. Maar ja, een Altaria is gewoon zalig. Hè. We blijven nog even met Altaria. Niets dat Altaria zien kan. Oh, maar geen compound disability heeft. Ook die defense, hè. Die defense staat van en Altaria is gewoon weg. Awesome. Oké, jongens. Nu even over iets anders. De eerstvolgende aflevering die komt, ze zal 9 van de 10 de Madfacecam unboxing zijn van de Sword and Shield Elite Trainer Box. Als jullie dat niet willen missen, blijf dan zeker mijn volgen. Ik laat jullie perfect weten wanneer dat is. Normaal op woensdag en of zondag. Normaal gezien zou de volgende aflevering de unboxing moeten zijn. Dus ik hoop dat jullie daar enorm naar uitkijken. Ik en alleszins wel. Ik ben vrij zenuwachtig voor die dingen. Mits dat mijn eerste aflevering is met Facecam. Doet dat toch iets met mij? Shadow Tag, holy shit! Oh nee. Holy shit. Daar zijn we dus altijd bang voor, hè? Als je een enorme sterke Pokémon hebt. Shadow Tag. Oh, en dan die Sing die blijft missen. Allee, kom op, Totodile. Oh, joh. Oh, die lowert mijn defense enorm, hè. Allee! Oh, jai. De chance dat dat special is. Dankjewel. Nu eerst een super potion, want anders ga ik het niet halen. Eén een attack van je... En het is afgelopen. Ik ga bijna een vies woord gebruiken, jongens. Foei. Oh, back is hier. Super potion, alstublieft, dankjewel. Mama, ik alsjeblieft met de fluits. Dat is juist, ik heb fluits. Ik kan zelfs met die fluits spelen, jongens. Oh, ja. Kom, terugslapen, hè. Heb ik nog maar 2 sings? Holy shit. Oh, jongens, toch, ik weer een beetje zenuwachtig. Pek. Normaal gezien zou we moeten blijven slapen totdat hem dood is. Dan mag je het maar nooit. Als je early bird. Oh nee, heeft Shadow Attack, ja. Ja, laat maar. Vergeet wat ik zei. En Jennifer goes for the kill. Dankjewel, Jennifer. Level 17. Goed bezig. Het wordt tijd dat je Dragon Rage leert, Sammy. En we blijven nog eens met Jennifer, die Meganium. Attack mist, dankjewel.
Ja, ik hou die sing voor als het echt nodig is, jongens, want... Oei. Wat? Effectspoor. Oei. Jobster. Soundproof. Ha. Awesome. Razor Leaf. Oei. Ik ben ground ook, dus. Ah ja, maar dat is neutraal, want ik ben ook vuur. En Ember Ghost for the kill. Dankjewel, Jobster. Altijd goed bezig. Dank u vriendelijk. Ease up. What am I doing? Ah ja, niet vergeten van dingetje. Jennifer terug wakker te maken met een full heal. Oh. Want ik heb geen awakenings. Alsjeblieft, dank u wel. Goed, en we gaan verder. Een muurtje blijven volgen, dat is altijd het beste. Oh, item. King's Rock. Dat is voor flintjes, dacht ik. Hè? Ik ga die dingen doen. De flute. It may cause the food to flinch upon taking damage. White flute, it makes more likely. En de black flute is less likely. Dus use. Wild Pokémon will be repelled, dank u vriendelijk. Oh, nog een. Ja, allez. We zijn er nog niet, jongens. Sing, en dan gaan we switchen naar... Houdini. Want als je wakker wordt en je doet een fight attack, dan zijn we... Ah nee, ik had naar dingen moeten gaan. Ik ga even drinken, jongens, want ik heb een enorme plakke mond. Sorry voor het geluidje. Sorry als dat drinken jullie stoort, maar het is pokken warm buiten. En ik zit hier voor jullie binnen, dus ik zou op zijn minst een beetje mogen drinken, vind ik. Dankjewel. Voilà, Houdini, wat een beest. Een Meganium weer al. Ja, die heeft ook effect sporen. Ga gewoon blijven met Houdini even. Ik moet een beetje voortmaken. Moet een Psybeam. Pet. Ik heb wel een bigge chance. De helft van mijn team leert zelf healing moves. En ik heb milk drink waarmee ik redelijk kleine beetjes kan healen van mijn andere members. Wat ik op voorhand nog niet wist. Maar zo zie je maar. Ik leer ook nog altijd bij. Oké. Hopelijk is dat niet hetzelfde trapje als er juist. Oeh. Maar ik heb toch repel gedaan. Jezus Christus. Nou, dat wil dus zeggen dat ik elke nieuwe trapje die fluit moet laten spelen. Oké. Dan weten we dat ook weer al, hè, jongens. Dan weten we dat ook weer al, hè. Oh. Hier ook, die zegt me al die Rock Smash. Huh? Hoe kan dat nu? Oh my god, mijn pupje daar, dat is wel zalig. Maar helaas, zoals ik al straks heb uitgelegd in de regels, is dat niet toegestaan. Tuurlijk, zo'n randomizer is veel te gemakkelijk als je die regels niet hebt, hè. Zeg, ik ga gewoon een repel gebruiken, jongens, want deze. Hier zit de Willem. Ha, de Willem is terug. Dag Willem.
Nee, dat kan ik niet. Dus ze zei, weet je hoe dat je niet kunt verloren geraken in de mountains? Je kunt twijgjes en takjes achterlaten als... als spoor, zei ze. Maar ik denk niet dat hij begrijpt dat ik een Pokémon game aan het spelen ben en dat dat bij mij niet echt mogelijk is. Dat is gewoon om mij te trollen, denk ik. Goed bezig. Twee keer flinch, hopla, en afmaken met een sledge. Mits dat bite onze betere aanval is op Joker. En de APP in Torijn is goed bezig, Joker. Zie, een Skitty is eigenlijk zo slecht nog niet zijn maat. Faint attack. Dat is ook dark zeker. Then hits without fail. That's without fail. Bite makes him flinch. And feint attack is without fail. Without fail is beter dan, jongens. Als ik een fout gemaakt heb door dat te doen, laat het mij weten in de comments, jongens. Ik leer graag bij, hè. Nogmaals. Alleen zo kan ik bijleren. Goed. Wat hebben we? Een Pelipper. Pelipper gaan we doen met... Crusader. Supersonic is soundproof blocked. Ha. En de Thundershock zou 4 keer zo effectief moeten zijn. Goed bezig. Bam. Holy shit, one hit KO. Goed bezig. Magnemite vind ik nogthans ook niet slecht, jongens. Uiteindelijk, natuurlijk ja, vanaf Generation 4. Oh, welke Pokémon was het nu? Ik heb het niet, ik weet niet meer. Mike dan. Ik was hier aan het opletten, sorry. Ah, Mary, dat was... Ik zei dus, vanaf de vierde generation heb je Magnezone. Wat nog beter maakt. Maar in principe is... In principe is een Magneton niet echt slecht hoor, jongens. Hey, meisjes. Ik heb opgemerkt dat ik veel en jongens zeg. Maar dames, laat jullie niet afschrikken. Dan heb ik het over jullie ook, hè. Mijn excuses als jullie, als de feministen onder jullie een beetje op hun achterste poten gaan staan. Maar daar kan ik niet wakker van liggen, helaas. Het is in ieder geval al niet neerbuigend bedoeld, dus pak het dan niet zo aan. Jongens, dat gaat over mijn publiek en niet over geslacht of dergelijke. Misschien ben ik te veel aan het zagen nu. Mijn excuses daarvoor. Goed. Die Shadow Punch is goed, zo maat. Nu nog een Shadow Ball, dat zou het helemaal afmaken. Ik ga die repelzuurstoep gebruiken, want die vloed trekt op geen... Blablabla. Weten jullie wel. Zou Crusader evolueren met een Electric... met een Thunderstone? Electric Stone, hoort mij. Amateur. Nope. Electric Stone, zei ik. Oeh, item. Ah, Pokéball, alstublieft. Ik heb een boost nou nodig. Oeh, trainer. Oké, jongens, de aflevering is redelijk lang aan het duren nu momenteel. Dus ik ga in de volgende... Ik ga na de volgende na deze trainer waarschijnlijk de aflevering stopzetten. Als jullie liever hadden gehad dat ik de cave in één keer had uitgedaan, laat het ook weten in de comments, jongens. Ik ben van de neiging dat jullie liever een vaste lengte aan video's hebben dan dat jullie de volgende milestone bereiken.
Natuurlijk, als ik daarin fout zit, laat het me weten, jongens. Dat is helemaal niet erg en dat heb ik zelfs liever. Zodat als ik de volgende keer nog eens zo'n situatie voor heb, wat waarschijnlijk wel gaat gebeuren, dan kunnen jullie mij dat laten weten en dan kan ik rekening houden met jullie mening en dan kan ik ofwel de game verder uitdoen, ofwel zeggen oké, we blijven gewoon stoppen op hetzelfde tijdstip, zodat er een regelmaat in zit. Voor de OCD-fans onder jullie. Ook geen hard feelings, hè, jongens. Negatieve commentaar is even goed als positieve commentaar, want dat helpt mij verder. En alleen zo kan mijn kanaal groeien, jongens. Weet het waardoor mijn kanaal nog kan groeien? Als jullie vrienden deze video's laten zien. Als jullie Pokémon-fans kennen, mensen die enorm verzot zijn op Pokémon, alles Pokémon gerelateerd, stuur een link van mijn kanaal naar die mensen, zeg, raad ze me aan, als jullie vinden dat ik dat waar ben, toch tenminste. Dat is geen verplichting natuurlijk, maar dat helpt mij enorm veel verder. Mensen kunnen dan mijn kanaal bekijken en uiteindelijk zelf beslissen of ze mijn kanaal verder gaan blijven kijken of niet. Maar ze hebben dan toch wel de kans gekregen om mijn content te ontdekken. En dat helpt mij nog veel verder. Dus nogmaals jongens, dankjewel voor al de support. De Pidgeot gaat een beetje sterven, denk ik. De Crusader knalt hem tot in de verdommenis. Of zoals Team Rocket het zou zeggen, we vliegen er weer vandoor. Of we schieten er weer vandoor, ik weet het niet meer. Oh, die heeft synchronized. Weer in de Pokémon geparalyzed. Maar ik heb paralyzed heels bij, dus dat is niet erg. Thunder Shock. Goed bezig. The sunlight is strong. Zou dat eigenlijk al lang niet moeten gedaan zijn, die Quick Attack. Dat is niet slecht, dat is niet slecht. Maar, Pidgeot, ik ben geen match voor een Magnemite, a.k.a. Crusader. Crusader. Level 17. Beast. Voilà, jongens. Dat was deze aflevering. Zoals ik zei, als jullie liever hebben dat ik dat niet had gedaan, laat me weten in de comments. Alleen zo kan ik met jullie in contact komen. Volg mij ook op Instagram, Twitter, Facebook, al wat je wilt. Daar komt mijn nieuwe content vooral en de nieuwe informatie over wanneer de volgende afleveringen komen en dergelijke. Vinden jullie allemaal daar. Jongens, nogmaals, dankjewel om te kijken tot hier. Ik hoop dat ik jullie de volgende aflevering weer mag verwelkomen. En Super Nerd Glenn... Oh, wacht, nee. Super Nerd Glenn is nog niks oud. Ik vergeet dat altijd. En iemand heeft me erop gewezen. Ik moet dat blijven zeggen. Like, share en abonneer alstublieft, dames en heren. Dankjewel. En nu is Super Nerd Glenn wel oud. Tot de volgende, jongens. Dada. Joep.